Vandaag ben ik bij mijn zuster en die wil me niet wijzen hoe ze dit brood bakken. En die had de broodmachine. Dat is een Black & Decker. Heeft ze van bijen zal je gekoopt. Hoeveel des die doet niet aan? Hoeveel water weer dat? Oh, dat wird 1,5 Kugel Butter und 1 Tablespoon of yeast. Das habe ich von der Balkbarn gekauft. Oh, okay. En ik leuk dat zo hokken laten, but voor 10 minuten dat de yeast kan actief worden. En dan wordt het andere dan juist. Wird das Butter warm oder nicht? Ja, dat wird groot warm. Lukewarm. Lukewarm, okay. Okay. Für hoeveel minuten? Ik wacht nu voor 10 minuten. Okay. Ik een dradel kruffel olive oil hinein. En dan doe ik 4 kruffel meel. Dat is 1 kruffel. Ik meer dat iets is dit. 2. 3. Oeps. 4. Dan doe ik 1 grote label Himalayan salt. Dat is alles. Nu moet dat hier kneden. Für 2 Stunden? Wel, dat duurt 2 stunden in deze machine. Dat nog oprijzen en dan dat wat er doorkneden. En dan wat er zo. In de machine dat oder? Ja, nu kan ik wachten voor 1 stunde en 46 minuten. Okay. Nu dat ze hier butter in de pan nemen, zodat dat brood niet aanbakken dat. En wanneer je er hangs kicken down, wijs me die hang maar best je down hier. Die zijn zeer verkrippeld van arthritis. Dat is waarom die dit machine broken dat. Eerst maar dat ik dat zelfs kneden. Die deed dat eerst maar zelf kneden en nu heeft ze iets gevangen. Dat dit schaffen dat. Nou, deze machine kan je dat bakken, maar ze gelijk dat niet de pan bakken, zo ik wil niet weten wat ze deed. Oké. Nu neemt ze dat basket eruit. Van dat, nu wil ik dat deeg wijzen. En eerst dat de ganze gekneed en zo wat. En wat deed ze hier nu? Oké, nu deed ze dat aan de ploot doen. Is dat nog? En wat deed ze hier nu? Nu doe ik dat in fire. Oeps, kan hier wat. En, ik weet niet wat. Ik doe dat niet in fire snijden, because ik de fire sehr kleine loaves maken. Maar ik kan het niet meer aufknippen, als ik eerst maar deed. Dan maak ik dat wat massa. Dat is dat. Man, dat laatste is die half veld, maar ik guess die, die weet wat die is. Ik doe dat iedere week. Zo ik doe dat is dat. Dan doe ik kleine loaves maken. Dan doe ik dus dat. Boom, dus eind. Oké. Dan doe ik nog eind. Ik ga mijn deeg een beetje werk. Ik ga zo met mijn Week? week. Ik ga een beetje mijn meel maken. Ja, maar ik ga niet. Hoe lang wordt het hier niet in de ploten zetten? Probably een 1,5 stunde vielleicht, wil ik dat hier laten abgehen. En dan doe ik de bak bij 400 Stellen voor een halve stunde. Oké. Zo is dit de weg dan. Hoe lang wird dat in de machine? 2 Stunden. 2 Stunden in de 2 machine? Stunden. Dan habt ihr alle topgeriert en gekneed en zo wat? Ja, dan bruk ik niet veel wat doen met dat. Dat is, ik had het niet graag
fire dit een beetje hard als de andere. Dan wat ik doe, dan doe ik met een gaffel krijgen. En dan, because hier zijn bubbles bij, dan doe ik hier dus dit eruit. Because ik wil het niet zo zeer lekker hebben. Because anders dan heb ik de grote lekker spots. Oké. Ja, dan doe ik hier best een handdoeknap. Draai het. En dan 2 stunden half en dan wordt het bakken. Dat koop ik bij Walmart, die gelijk ik zei. Ze zijn zeer wit. Dat is schaars en dan doe ik dat een beetje zetten van een stund en een half. Oké. Nu is dit brood hier van een stund en een half opgegaan. En nu willen we dat in de oven doen. So de oven staat 400 degrees voor een halve stund. Nu is dat brood hier een halve stund bijna vast. Nu is dat fijn gaar. There we go. Ik heb een belt, sapsel en tuiverkan. Ik denk dat zij met butter, wanneer het heet is. Oh ja, wanneer het heet is. Nu wil ik het brood hier nemen. Dat is mijn mama uit broodmassa. En zo laat dat hier van binnen. Span naar weg. En wait dat maar proeven. And thanks for watching, en waar je in Heimel zijn.